Het wisselkind, Kief Donnehuw, hoofdstuk 2. Ik ben er niet meer. Dit is geen sprookje, maar het ware verhaal van mijn dubbeleven, dat ik daar heb achtergelaten waar het allemaal is begonnen, voor het geval ik ooit weer word gevonden. Mijn eigen verhaal begon. Toen ik een jongetje van zeven was en nog niet werd geplaagd door mijn huidige verlangens. Bijna dertig jaar geleden, op een middag in augustus, liep ik van huis weg om nooit meer terug te keren. Bepaalde onbeduidende en vergeten kwesties hadden me kwaad gemaakt, maar ik weet nog goed dat ik me voorbereidde op een lange reis, dat ik mijn zakken vol propte met broodjes die na het eten waren blijven liggen, en dat ik zo heimelijk het huis verliet dat mijn moeder misschien niet eens heeft gemerkt dat ik verdween. Van de achterdeur van de boerderij tot aan de voortkruipende rand van het woud bade ons erf in het licht alsof het een grensgebied was dat uit angst voor ontdekking behoedzaam moest worden doorkruist toen ik de woestenij bereikte voelde ik me veilig en verborgen in het donkere donkere woud en toen ik verder liep nestelde de stilte zich in de ruimte tussen de bomen de vogels waren opgehouden met zingen, en de insecten roerden zich niet. Een boom, moe van de kokende hitte, kreunde alsof hij zich in een prettige positie bewoog. Het groene bladerdak boven me zuchtte onder elk zeldzaam en voorbijtrekkend briesje. Toen de zon achter de bomen verdween, Stuitte ik op een indrukwekkende kastanje met aan zijn voet zo'n grote holte dat ik er gemakkelijk in kon kruipen om daar te wachten totdat ze me misschien zouden gaan zoeken. En toen ze zo dichtbij kwamen dat ik ze had kunnen roepen, bleef ik doodstil zitten. De volwassenen bleven. Henri! Schreeuwen in de wegstervende middag, in het halfschemer, in de koele nacht vol sterren. Ik weigerde te antwoorden. Lichtbundels van zaklantaarns dansten woest tussen de bomen op en neer. De, zoek, de zoekenden stommelden door het kreupelhout. Struikelden over stronken en omgevallen bomen, liepen me voorbij. Al snel stierven hun kreten weg in de verte, verstilden tot echo's, fluisteringen, stilte. Ik wilde beslist niet worden gevonden. Ik kroop dieper weg in mijn hol. En drukte mijn gezicht tegen de binnenste ribben van de boom en ademde de zoete geur van verrotting en vocht in. De nerf van het hout voelde ruw tegen mijn huid. Ver weg klonk een laag geruis dat aanzwol tot gezoen. Toen, toen het geluid dichterbij kwam, klonk het gemurmel harder en sneller. Twijgjes knapten en bladeren kraakten. toen het naar de holle boom galoppeerde. en vlak bij mijn schuilplaats tot stilstand kwam. Een heigende ademhaling. gefluister. voetstappen. Ik rolde me zo stijf mogelijk op. toen iets gedeeltelijk de holte inkwam. Kwam gekropen en tegen mijn voeten botste. Koude vingers sloten zich rond mijn blote enkel en trokken. Ze sleurden me het gat uit en drukten me tegen de grond. Ik kon één keer schreeuwen voordat een kleine hand mijn lippen bedekte en een ander stel handen een prop in mijn mond duwde. In de duisternis waren hun trekken niet goed te zien, maar hun omvang en vorm waren vergelijkbaar met de mijne. Ze trokken snel mijn kleren uit en wikkelden me als een mummie in een web van ragfijn draad. Kleine kinderen, buitengewoon sterke jongens en meisjes, hadden me ontvoerd. Ze tilden me boven hun hoofden en renden weg. Ik zoefde met halsbrekende snelheid door het woud op mijn rug, omhoog gehouden door verschillende paren handen en benige schouders. De sterren schenen tussen de bladeren door, stroomden als een regen van meteoren naar beneden, en de wereld draaide in het duister snel omheen. De atletische wezens bewogen zich ondanks hun last opvallend gemakkelijk voort en doorkruisten het onzichtbare woud met al die bomen zonder ook maar één keer te struikelen of ergens tegenaan te botsen. Ik zweefde als een uil door het nachtelijk bos, opgewonden en bang tegelijk, terwijl ze. Terwijl ze me zo droegen, spraken ze met elkaar in een onverstaanbaar taaltje dat leek op het piepen van een eekhoorn of het ruw kuchen van een het. Een schorre stem fluisterde iets wat klonk: Kom of Henri D. De meesten hielden hun mond, hoewel er Af en toe eentje begon te snuiven als een wolf, alsof er een teken was gegeven, verminderde het groepje zijn vaart tot een langzaam drafje en volgde naar wat later bleek: vaak gebruikte hertenwissels die alle bewoners van het woud dienden. Muggen kwamen neer op de ontblote huid van mijn gezicht, handen en voeten. Beten me waar ze maar wilden en dronken naar harte lust van mijn bloed. Ik had jeuk en wilde niets liever dan krabben. Boven het geluid van de krekels, de cicaden en de kikkers uit, hoorde ik ergens dichtbij water kabbelen en koken. De duiveltjes skandeerden als één man kreten. Tot het groepje opeens tot stilstand kwam. Ik hoorde de rivier stromen, en nog steeds vastgebonden werd ik in het water gegooid. Verdrinken is een vreselijke manier om te sterven. Het was niet het zweven door de lucht dat me aan het schrikken maakte, of eigenlijk het moment waarop ik het water raakte, maar het geluid van mijn lichaam. Dat als een mes door de lucht gleed. De pijnlijke tegenstelling tussen warme lucht en koud water gaf me nog de grootste schok. De prop werd niet uit mijn mond gehaald, mijn handen werden niet losgemaakt. Ondergedompeld kon ik niets meer zien. Ik probeerde even mijn adem in te houden, maar ik voelde de pijnlijke druk in mijn borst en holten toen mijn longen snel volstroomden. Mijn leven schoot niet als een flits voor mijn ogen voorbij. Ik was nog maar zeven en ik riep niet om mijn moeder of mijn vader of God. Mijn laatste gedachten betroffen niet doodgaan, maar dood zijn. Het water omringde zelfs mijn ziel. De diepten sloten zich aan alle kanten omheen en planten wikkelden zich rond mijn hoofd. Jaren later, toen het verhaal van mijn verandering en zuivering een legende was geworden, werd beweerd dat ik, op het moment dat ze me weer bijbrachten, een stroom, vol een stroom water vol kikkervisjes en kleine vissen uitbraakte. Mijn eerste herinnering betreft ontwaken in een geïmproviseerd bed onder een deken van riet met mijn neus en mond vol droog aangekoekt snot. Bovenop de rotsen en stronken en om me heen zaten de feeën, zoals ze zichzelf noemden, rustig met elkaar te praten, alsof ik er niet eens was. Ik telde ze en met mij erbij waren we een even getal: twaalf. Eén voor één merkten ze, dat ik wakker was en nog leefde. Ik bleef heel stil liggen. Niet alleen omdat ik bang was, maar ook omdat ik me schaamde omdat ik onder de dekens naakt was. Het leek allemaal net een droom, maar dan wakker, alsof ik was gestorven en was herboren. Ze wezen naar me. En spraken op een opgewonden toon. In het begin klonk hun taal vreemd, vol afgeknepen medeklinkers en ruis. Maar toen ik me heel erg concentreerde, herkende ik een verbasterd Engels. De feeën kwamen voorzichtig dichterbij, om me niet te laten schrikken, op dezelfde manier. Zoals je een vogeltje zou naderen dat uit het nest is gevallen, of een hertenkalfje dat van zijn moeder is gescheiden. We dachten dat je het niet zou redden. Heb je honger? Heb je dorst? Wil je wat water? Ze slopen naderbij zodat ik hen duidelijker kon zien. Ze oogden. Als een stam verdwaalde kinderen, zes jongens en vijf meisjes, lenig en dun, met een huid die stoffig was van de zon en een laagje vuil en as. Ze waren bijna naakt, zowel de jongens als de meisjes droegen slecht passende korte broeken of ouderwetse kniebroeken. En drie of vier hadden versleten truien aan. Geen van hen droeg schoenen. En hun voetzolen waren hard en eeltig, net als hun handpalmen. Hun haar was lang en warrig, vol pijpenkrullen of knopen en klitten. Een paar Hadden nog een volledig stel melktanden. Anderen waren aan het wisselen. Slechts eentje, die een paar jaar ouder oogde dan de rest, had twee nieuwe blijvende tanden boven in zijn mond. Hun gezichten waren erg sierlijk en fijn gevormd. Toen ze me aandachtig aankeken, verschenen er rimpeltjes rond de hoeken van hun doffe en lege ogen. Ze zagen er niet uit zoals andere kinderen die ik kende, maar als heel oude mensen in de lichamen van wilde kinderen. Het waren feeën, maar niet de feeën uit boeken van schilderijen. Of uit de film. Ze leken helemaal niet op de zeven dwergen: lilyputters, klein duimpje, pinkeltjes, elfjes of die bijna naakte vliegende veetjes aan het begin van Fantasia. Dit waren geen roodharige in het groen geklede mannetjes die je naar het einde van de regenboog leidden. Dit waren niet de hulpjes van de kerstman. Ze leken helemaal niet op de reuzen, trollen en andere monsters uit de sprookjes van Grim en Moeder de Gans. Dit waren jongens en meisjes die waren blijven steken in de tijd, leeftijdsloos, woest als een roedel. Wilde honden. Een meisje, bruin als een noot, hurkte vlak bij me neer en trok met haar vinger patroontjes in het stof naast mijn hoofd. Ik heet spek. De vee glimlachte en staarde me aan. Je moet iets eten. Ze zwaaide met haar hand. Ten teken dat haar vrienden dichterbij moesten komen. Ze zetten drie kommen voor meneer: een salade van paardenbloemblaadjes, waterkers en wilde paddenstoelen, een bergje bramen die voor zonsopgang tussen de dorens vandaan waren geplukt en een verzameling verschillende geroosterde kevers. Die laatste wilde ik niet, maar ik spoelde het fruit en de groenten weg met helder koud water uit een uitgeholde kalabas. In kleine groepjes, bijeenklittend, staarden ze me indringend aan. Ze fluisterden tegen elkaar, keken af en toe naar mijn gezicht en glimlachten wanneer hun blik. De mijne kruiste. Er waren drie feeën die mijn lege schalen weghaalden, een andere bracht me een broek. Ze giechelde toen ik onder de dekens van riet lag te worstelen en barstte in lachen uit toen ik mijn gulp probeerde dicht te knopen zonder mijn naaktheid te hoeven tonen. Ik was niet bepaald in staat handen, de hand te schudden die de leider naar me uitstak toen hij zichzelf en zijn metgezellen voorstelde. Ik ben Igel, zei hij. En hij streek zijn blonde haar met zijn vingers naar achter. En dit is Beka. Beka was een jongen met een gezicht als een kikker, minstens een kop groter dan de anderen. En dit is Onions. Ze deed een stap naar voren, gekleed in een gestreept jongensoverhemd en een korte broek met pretels. Ze hield één hand boven haar ogen die ze half dicht kneep tegen de zon. En ze keek me glimlachend aan. En een blos verspreidde zich tot aan mijn borstbeen. Haar vingertoppen waren groen van het uitgraven van de wilde uien die ze zo graag at. Toen ik klaar was met aankleden, kwam ik half overeind, leunend op mijn ellebogen zodat ik de rest beter kon bekijken. Ik ben Henry D. zei ik met krakende stem, schor van alles wat ik had doorstaan. Dag, en D. Onions glimlachte, en iedereen moest lachen om die naam. De veenkinderen begonnen en D, D te roepen, en in mijn hart klonk een kreet. Vanaf dat moment. Heette ik Any Day. En na verloop van tijd vergat ik de naam die ik bij mijn geboorte had gekregen. Al kwam die heel af en toe bij me boven, als Andy day of anyway, al dus gedoopt, begon mijn oude identiteit te verbleken, grotendeels als zoals een baby zich niet zal kunnen herinneren wat er is gebeurd voor de geboorte. Je naam verliezen is het begin van vergeten. Toen het gejuich wegstierf, begon Eagle iedere fee aan me voor te stellen, maar de weerwar van namen ketsten af tegen mijn oren. Ze liepen in groepjes van twee of drie weg, verdwenen in de donkere holen die de open plek omringden, en kwamen even later weer tevoorschijn met touwen en rugzakken. Heel even vroeg ik me af of ze me wilden vastbinden en me opnieuw wilden dopen. Maar de meesten schonken amper aandacht aan mijn paniek. Ze liepen wat heen en weer, verlangend om te beginnen. Igel liep naar mijn bedje toe. We gaan op jacht en idee, maar jij moet hier blijven om uit te rusten. Jij hebt een behoorlijke beproeving doorstaan. Toen ik probeerde op te staan. Voelde ik de weerstand van zijn hand op mijn borst. Hij zag er misschien uit als een zesjarige, maar had de kracht van een volwassen man. Waar is mijn moeder? vroeg ik. Beka en onions blijven wel bij je. Rust maar even uit. Hij brulde één keer en in een flit stond de roedel aan zijn zijde. Zonder geluid te maken, voordat ik kon protesteren, waren ze verdwenen. Losten ze op in het bos als de geesten van wolven. Spek, die achterop was geraakt, keek over haar schouder en riep: Je hoort nu bij ons! Toen rende ze, zich, toen rende ze weg om zich bij de anderen te voegen. Ik ging weer liggen en keek vechten tegen de tranen naar de hemel. Wolken trokken langs de zomerzon en lieten hun schaduwen tussen de bomen doorrollen over het kamp van de veen. In het verleden had ik me alleen of samen met mijn vader in het woud gewaagd, maar ik was nog nooit zo ver tot een dergelijke stille eenzame plek doorgedrongen de bekende kastanje eik en iep waren hier groter en het bos rond de open plek oogde dik en ondoordringbaar hier en daar waren versleten stronken en boomstammen te zien en de resten van een kampvuur een hagedis lag te zonnen op het rotsblok waarop Igel had gezeten. Vlakbij scharrelde een doos door de afgevallen bladeren. Maar toen ik overeind kwam om hem beter te bekijken, trok hij zich sissend terug onder zijn schild. Opstaan bleek een vergissing. Het maakte me duizelig en gedesoriënteerd. Ik wilde naar huis en daar in bed liggen, in de troostende aanwezigheid van mijn moeder. Ik wilde haar voor de kleintjes horen zingen, maar in plaats daarvan voelde ik de kille, kille blik van Beka. Naast hem zat Anjens. In zichzelf te neurien, vol aandacht voor de kop en schotel van touw die ze tussen haar vlijtige vingers hield. Haar bedenksels hypnotiseerden me. Doodmoe ging ik weer liggen, huiverend ondanks de hitte en de vochtigheid. De middag gleed zwaar voorbij en wekte slaap op. Mijn twee metgezellen keken naar me terwijl ik naar hen keek, maar ze zeiden niets. Ik werd ondergedompeld in bewusteloosheid en kwam weer boven, niet in staat mijn vermoeide ledematen te bewegen. Ik dacht aan de gebeurtenissen die me hierheen hadden gevoerd. En maakte me zorgen over wat me te wachten zou staan als ik thuis kwam. Half verwegen mijn dutje deed ik mijn ogen open, omdat ik iets ongewoons voelde. Vlakbij lagen beka en onions onder een deken te worstelen. Hij lag boven op haar rug te duwen en te grommen. En zij lag op haar buik met haar gezicht naar me toe. Haar groene mond stond open, en toen ze me steels zag kijken, lachte ze heel even haar tanden bloot. Ik deed mijn ogen dicht en draaide mijn hoofd om. Fascinatie en walging streden in mijn verwarde gedachten om voorrang. De slaap keerde pas terug toen het tweetal stilviel. Zij neuriede zachtjes in zichzelf. Het kikkertje snurkte tevreden. Mijn maag kwam als een gebalde vuist omhoog, en misselijkheid golfde als koorts door me heen. Ik was doodsbang en wilde dolgraag naar huis. Ik wilde wegrennen en deze vreemde plek ver achter me laten.